Amsterdam staat vandaag in het teken van de Gay Pride, maar voor ons nog veel belangrijker. Minister Plasterk is daar aanwezig. Vandaar dat we zowel de tuk-tuk als, loop maar even mee, Kim onder het stof vandaan gehaald hebben. Kim, zwaai maar even naar de mensen. Het is een belangrijke dag voor Plasterk, want vandaag krijgt hij dit geweldige beleidsplan van Pont overhandigd. Kim, als van ouds, jongen. Daar gaat hij weer. Op naar de minister. Oh, dat gaat soepel. Heb je geoefend, Kim, in de vakantie? Oké, Kim, zet hem hier maar neer. Jij hebt het beleidsplan. Ik zou zeggen, lees het even goed, want wij hebben daar heel hard aan gewerkt. Want we hebben later op de dag een afspraak met minister Plasterk. En in de tussentijd kunnen wij fijn eventjes genieten van die heerlijke homo's op de grachten. En hier hebben we de politieboot. En wat mag er dan op een dag als vandaag? Homo's! Homo's! Boot de boot! En kijk eens wie daar staat, onze lievelingsminister. Ja hoor! Homo! Zo, even een romantisch momentje. Romantisch momentje, jongens. Hey, mag toch wel even kijken? Nee? Weg met dat ding. Ofwel vraag je daar toestemming voor eerst beleefd, maar niet op... Nou, zeg, doe even niet. We zijn op een gezellig homofeestje. Haal dat ding eens even weg, joh. Is dat toch wel gezellig? Kom nou eens ervoor uit dat je homo bent. Doe toch niet zo moeilijk, man. Als er dan een camera op staat, dan ga je ineens weer doen alsof je hetero bent. Jongen. Wat mij betreft genoeg aandacht voor de homo's en over naar eigenlijk ons belangrijkste moment van de afgelopen maanden. En dat is de overhandiging van het Pont-beleidsplan aan minister Plasterk. Dag meneer Plasterk, hallo. Hallo. Hoe gaat het met u? Ja, prima. Wat een mooie dag, mooi weer. U bent op de Gay Pride, hè? Ja. En daar bent u eigenlijk steeds. Waarom vindt u dat zo belangrijk? Emancipatie, vrijheid. Dat is eigenlijk wat het om gaat in de politiek. Dus het is een van de terreinen waar het ook heel zichtbaar nuttig en nodig is. U heeft voor de gelegenheid ook wat zonnebankjes gepakt? Nee, ik kom net gisteren ben ik teruggekomen uit Antillen, waar heel veel zon is. Ja. Nou goed, slecht voor je te zijn, geloof ik. De vraag over de Gay Pride, dat moest even, hè, van uw communicatie, geloof ik, dat was belangrijk. Nee hoor. Dat hoeft er niet? Nee, hoeft mij niet. Nee, maar wij zijn een beetje, daarom ben ik wel hier, ja. Ja. Wij zijn een beetje zenuwachtig, want voor ons is er een heel groot moment aangebroken. Wij hebben namelijk het beleidsplan af. Ik las het in de krant, ja, vanochtend. Heel goed, heel mooi. Ik heb een verrassing voor u, ja. Want kijk eens, daar in die roze tuk-tuk. Daar ligt hij. Oké. Okay. Als het goed is. Kim, oh kijk, hier staat Kim. Kent u Kim eigenlijk ook? Ja, natuurlijk, die ken ik van de buis. Dag Kim. Ja. Hallo, goeiedag. Kim, in die rugzak zit hij, hè? Oké. Okay. Is hij dik? Zo dik mogelijk was de opdracht, geloof ik. Ja, dat is wel gelukt. Kijk eens. Oh, wat mooi. Dankjewel. Wacht even hoor. Eens even kijken. Poon brengt de media-revolutie naar Hilversum. Hallo Hilversum. Jeugdfoto. Nou, hier. Dit is het, jullie beeld van Hilversum. Dit is onze achterban. Dit is de achterban. Allemaal kimmetjes. Wat is uw eerste indruk? Nou, het ziet er mooi uit. Vrij. De luisterrat en de aal. Ja. Maar hartstikke... Nou kan ik mij ook niet van de indruk onttrekken, meneer Plasterk, als ik u zo hier en daar in de media optreden zie. Dat u niet negatief, eerder denk ik, ik heb het gevoel dat u eerder positief tegenover ons staat. Ja, ik moet alle adviezen afwachten en dat ga ik netjes doen. En dan uiteindelijk een knoop doorhakken. Maar u heeft ook wel iets met ons, heb ik het gevoel. Ik kijk er wel regelmatig naar, ja. Ja, ik kijk meestal op het internet terug, omdat ik dan, wanneer is, ik geloof vrijdagavond of zo, en dan ben ik er vaak niet. Maar dan k-
heb de uitzending dan vaak wel teruggekeken. Nou is dit plan natuurlijk het allerbelangrijkste van alles. Maar dat u ook nog een klein beetje iets met ons heeft, dat u het wel ziet zitten, dat helpt toch ook wel lekker mee, denk ik. Nou, we wachten gewoon alle adviezen af. En dit moet ik nog lezen natuurlijk, hè. Dus ik ben heel benieuwd. Wanneer kunnen wij een uitspraak van u verwachten? Uiteindelijk is het geloof ik 1 december, dan moet het allemaal, dan moeten alle knopen doorgehakt worden. Komt u dan taart brengen op de redactie? Nou, laat het zo zeggen, mocht u dan worden toegelaten, dan gaan we ergens een stukje taart eten. Daar hou ik u aan. Hartstikke goed. Tot ziens. Meneer Plasterk, zou u ietsje, dan gaan wij er vandoor. Dag, tot ziens.